André Kuipers krijgt voor elkaar werd docenten alleen nog maar van dreamen kennen. Oorloeren lang de volslijne aandacht van pubers. Hij weet ze net alleen nog te boeien, hij is ook nog griezelig populair. Ja, omdat ik natuurlijk iets representeer wat mensen boeiend vinden, is dat een prachtige combinatie. Dus inderdaad wordt een ambassadeur voor techniek en wetenschap op die manier. Het Lauwers College houdt dit hier 4 keer een lezing. Bedoeld om leerlingen te stimuleren beter te presteren. Ze willen af van het gebrek aan ambitie en het best genoeg denken. Als je kijkt naar Noorderlingen, ik ben zelf van Groningen, maar wat dat betreft lijken Groningen en Friesen heel erg op elkaar. Wij zeggen al heel snel, doe maar gewoon en niet zo gek doen. Nou, daar geloof ik niet in. Als je bij leerlingen de lat heel hoog legt, dan komen ze ook tot hele goede prestaties. Nou, en dat zou ik de komende tijd enorm willen stimuleren. Willem Grapke, een verneemde astronaut uit Noorgie op Squallen. Er maakt goed €8.000 op het kleed komen voor de lezing. Maar dat had de directie er vol verroer. We denken dat we die investering er dubbel en dwars uitkrijgen. Niet zozeer het geld, maar wel dat onze leerlingen de kans krijgen om zich te ontwikkelen. En dat is het geld meer dan waard, denken wij. En dat vinden de leerlingen ook. En de leerste wel van hoe het in de ruimte gaat. Hoe het er in het werk gaat, hoe er onderzoek worden dingen. Heel dan hier op aarde. Jazeker, want hij had een heel soort motivatie gehad. En het motiveert heel erg om te zien wat er helemaal kaam is. En dat wel eens bereiken als een gewoon mees. Nou, ik ben meer van de dierenkant, maar omdat hij zei dat de dierenarts in de ruimte wien. Dus dan had ze wel zoiets van, dan ken het ik nog terwijl dat ik dierenarts ben. Dus ja. Maar voor €8.000 had je wel 250 baan, oorloeren lang, moest stil krijgen.